Nou, daar wien die weer. Hoe gaat het? Zeker we. Nou ja, we zitten op helte. Het begint er nog wat te vielen natuurlijk, hè, de spieren. Maar die gaat op zich goed. Maar je verneemt het wel, de kilometers begint te tellen. Ben je hem nog compleet? Wij zijn nog met je trein, dus we hebben even wachten op mijn koers en dan verzamelen we weer even. Dus nee, we beginnen met je trein uiteindelijk. Met je trein fut, met je trein omkomen, dat is de bedoeling. En hoe zwaar ging je me nou voor dat je meer goed erheen komen? Nou, we hebben genoeg eten mee. Drinken net even, goed eten en drinken. Eigenlijk heel geen zin om een tocht te doen. We hebben 2 keer een stap, dan krijgen we wat extra's voor mensen die ons volgen. En nou ja, het moet er wat in horen, hè? Dat is echt heel wichtig. Nou, en ik moet zeggen, in het Warpen geweldig met de korpsen en de kunstdingen en zo. Dus dat is hartstikke mooi. Dus dat schot je direct wel weer terug. En het waar, het is perfect. Het is geweldig. Het waait wel, storm in één keer, dat verneemt wel. Maar dit is geweldig natuurlijk. Het is prachtig mooi rinderswaarde. Net de volle zinnen, want het was heat. Dus nee, eigenlijk is het top. Dus geweldig zo. Wij beloven het volgende en een heel soort succes. Hartstikke mooi, bedankt hè. Hoi.